Goeien, welkom bij Boppenslag. In dit programma zullen we vooral vooruitblikken naar de 160ste PC die takomwaasje keert wordt in Friendship. Joert is de officiële lotting in de Koornbeurs en die krijg je bij u vanzelfs te zien en dan ik live te volgen bij u op de radio. Aan ze nog volle meer oer het keertsen, nou eerst het betellen voetbal. Want de oude treien maand is er heel wat verloren bij Sportclub Cambuur. Mijn mannenmacht is er werken om de club kleer te stomen voor de Eredivisie. En nog een week en dan gaat het echt los. Mooi de thuiswedstrijd tegen NAC Breda. Wij zeggen oude snuwen bij de Iependooi of de Ljouwert is de kleer voor binnen. We gaan eerst even waarom in de tijd. De tijd dat er nog gewoon gas in het Cambuurstadion lag. 3 dagen na de promotie naar de Eredivisie maken we met directeur Gerard van der Belt een rondje door het stadion. We zeggen onder oren een te lietse passenromte, een vertutte uitvak en het gas moest vervangen worden door kunstgas. We maken hetzelfde rondje nou nog een keer met Van der Belt om te zien wat er verloren is. We beginnen aan de achterkant van het stadion. Daar is een grut parkeerplakkaam voor de uitsupporters. Om ongeregeldheden vat te komen omheind met een stek. Die beveiliging werkt prima. Ja, die krijgen we niet. Als we hier 8 tot 10 bussen kwijt moeten, dan zou normaal gesproken de Koopmanstraat helemaal afgezet moeten worden. En de gemeente heeft gezegd van nou, dat willen we niet meer. Dus hebben we hier een behoorlijke investering moeten doen om een omhekt parkeerterrein te maken voor de uitbussen. En dat is het is mooi geworden, het heeft wel veel geld gekost, maar het is wel een verbetering wat betreft veiligheid. Meer dan €100.000 had het kosten en Cambuur is nog maar de gemeente importeren om die kosten te delen. Vanuit het nieuwe parkeerterrein komen supporters van orenclubs in het vernijde uitvak. Dat vak is groter worden en er is plexiglas om het vak heen geplaatst. Ook dat had alles te krijgen met veiligheid. Dit is een eis van de KNVB. Er moet minimaal 400 man in het uitvak kunnen. En het uitvak dat was een van de slechtste van Nederland. Dat hebben we helemaal opgepakt. Het is een staantribune. Er kan ruim 400 man in het uitvak. Hij is groter geworden. Hij is beter zichtbaar geworden. Dus een enorme verbetering ten opzichte van wat we hadden. We rennen verder en wurm je us door het volk dat op de Iependooi aankomt. Van der Belt is onderwijs naar het nieuwe kunstgasveld, maar ook daar zit de directeur voor een dicht stek. Zelfs voor Van der Belt is het net makkelijk meer om oeral samen maar binnen te komen. Ja, kom maar dicht zo. Dankjewel. Nee, dat klopt. Het is allemaal goed beveiligd. Het is ook kunstgras. We moeten er zuinig op zijn. Er staat dure ledboarding die nu permanent in staat. We hebben een ledwall aangeschaft. Dus al met al is het wel in waarde toegenomen. Dus we moeten er nog zuiniger op zijn. Ja, dat kunstgas, dat had denk ik de grootste verhoring voor Cambuur. Ja, dat klopt. Dat heeft een behoorlijke impact. Ik moet zeggen, dat is ook een enorme verbetering met het veld wat we hadden. We trainen hier nu ook elke dag op. Het is haastig gespoed geweest. Gelukkig wel met kwaliteit. Het is goedgekeurd, er zit een FIFA 2-star certificaat op. Dus we mogen hier op voetballen 4 augustus. Dan in het stadion. Daar binnen de kleedkamers hetzelfde bleun. Het binnen lietse romtes die het net uitbreiden worden kunnen. Dus zullen clubs als Ajax, PSV en Feyenoord raar opzien dat ze haar in 2 verschillende kleedkamers omklaaien moeten. Wat wel een verbetering is dat er een krachthonk voor de selectie in het stadion is. Voor individuele training, voor de training, voor tijdens de training of na de training voor geblesseerde spelers hebben we deze ruimte omgedoopt tot een mini-fitnessruimte voor onszelf. Zijn we met name de technische staf en medische staf erg blij mee. Ja, dus juist het vaker bij orenclubs in stadions, dat zijn rond dat is geen overbodige luxe. Nee, klopt. Dit hoort eigenlijk in een stadion te zijn, in een modern stadion. Maar ja, dat zijn we niet, dus we hebben dat gecreëerd. En as good as it gets is dit een prima ruimte voor ons. Moet ik even een sleuteltje regelen. Sjoerd! Alweer een tichte door. En maar reden, want de passenromte is er bepaald nog net klaar voor. Nou. Hier moet nog wat nederig gebeuren. Ja, absoluut. Ja, dit is voor de open dag, voor de presentatie van de spelers, de scooters. Maar dit moet nog helemaal gebeuren. Ja, het podiumpje is nu een klein beetje klaar. Maar dit is nog wel behelpen. Is het genoeg ruimte voor alle media-aandacht die er nou op Cambuur aankomt? Nee, dat is het niet. Maar we moeten het ermee doen. Het is behelpen. Het is niet Eredivisie waardig in ieder geval. We eindigen in de nok van het stadion in de businessruimte. Die hier Cambuur graag uitbreidje won, maar in steeds daarvan moesten er plakken inleveren worden ter faveur van de televisie. Helaas is het cameraplatform door Eredivisie Live afgekeurd. Dus het was te laag.
Eredivisie Live heeft ook kwaliteitsnormen en die willen vanuit een bepaalde hoek filmen. Dus die moest hogerop. Dus we moesten of bovenop het dak van het stadion of in onze dure businessclubruimte een platform creëren. Nou, dat laatste hebben we gedaan omdat het te duur is om bovenop het stadion nog weer een extra camerapositie te bouwen. En het uitzoek van al dat platform zocht er dan sa uit. Van bovenaf zochten we hoe het Cambuur zijn laatste oefenwedstrijd van de tarrieding verliest. Het Turkse Elazığspor is maar 2-0 te sterk. Organisatorisch had Cambuur de zaken dus haast alle keer op water. Sportief had ze nog 1 week de tijd om de puntjes op de i te zetten. Waasje, 31 juli, dat is de dag dat Else Keertser en keertsliefhebber van dreamt. De laatste craftmeeting van de 160ste PC wie juster in Arem. En hoe staan de petoeren erop en waar zijn de koonshavers om Waasje uiteindelijk mooi de eer te strieken? Het lijkt erop dat dit seizoen Elsdien van elkaar winnen kan. Neem het betoer van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iziger. Verliezen hier verliezen finalist op de PC. Dit seizoen hebben we goed voor 8 oorwinnings, 2 keer een premie en 1 keer een lietse premie. Maar het oude weekend kwam het trio net onder de presentaar. Dochs is de favoriete rol statistisch voor Hardenwijlijn. Het is al hier een wedstrijd, de PC is daar op zich. En ja, wij gaan er gewoon maar goed vertrouwen doorheen en laten horen maar zien wat ze kunnen. En als ze denken dat ze het winnen kunnen, dat ja, van mij meid het zo leuk vinden vast. En wij zien gewoon iets best van en we zitten maar zo. We hebben nog 8 keer gewonnen en 2 keer tweede en 1 keer treden, dus we hebben genoeg gewonnen. En als wij de favorieten al zoveel op je krijgen, nou, laat die maar op je komen. En die horen zullen uiteraard hun uiterste best doen, dat doen wij ook. Een tweede kanshouder is het betoer van Jan Dirk de Groot, Marten Veenstra en Pier Piersma. Ze zijn op nota goed van 2 oorwinnings, 3 premies en 2 lietse premies. Juster slag het in Arem net en dat kwam mooi door een blessure bij Jan Dirk de Groot. Hij fungeerde op het laatst als balkeerder. En volgens mij heeft hij al laatst. Van Juster prot opslaan en nou, daar kon je het wel wat van nemen, ja. Dus dan mag je ja, misschien even een keuze maken, dit weer een beter, denk ik. Ja, echt laatst, want ik bedoel, nou waar zit dat? Ja, nee, je had wel eens vaker wat. Hè? Dus dat zie je dan wel weer, maar dat zal wel wat afvallen. Sneu pakken ze de premie zoals Bjerm. En als het erop aankomt, kan dit betoer een aankomen op de PC. Ja, als het rent, dan kan we geweldige dingen. Want, en dat weten we zelf ook, dus dat is het mooie ervan. Dus, je bent voor net onder indruk, zeg maar zeggen. Als we zelf gewoon lekker keertsen in één keer de flow krijgen, kunnen we zelf een paar bordjes pakken. He, en dan kan je zelf weer bijkomen en eroverheen. Dus dat is dus kracht soms ook wel. Dan het betoer Johan van der Meulen, Renze Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. 2 oorwinnings, 5 premies en 1 lietse premie. En daarmee timmeren ze aardig gewoon het dik. En versloegen ze dit weekend 2 keer het betoer van Gert-Anne van der Bos. Maar toch, vertrouwen Jan, waar zit dat? Ja, zeker wel. Zeker wel. Je pakt van het Bos weer. Mooi goed kiezen. We maken 4 weken die krijg invalt, dan staan hun hier. Misschien hebben ze de kroons wel, wie weet. Maar hij valt dus de kont op. En, dat is wel dat je wel vertrouwen dat je zich voor 2 keer in de week kan pakken. Juist hier zijn gewoon volle fouten, dus dan is het een hele hoge partij. Maar je moet zien waar ik zelf heel goed de kiezen en dan pak je zich. Dus ja. En dan de verrassing van dit keerseizoen. Het betoer Bouke Triemstra, Aljan Adema en Hendrik Koolstra. 3 oorwinnings, 2 premies en 2 lietse premies. Maar wat misschien wel het wichtigste is, dat de vorm er krek op tijd is. Want zowel Sneun als ondersteun winnen de kransen van dit betoer. En de zonen jou vrije kennen, ben je hem de favoriet van de 160ste PC? Nou, nee, dat hoeft net, maar het is wel mogelijk natuurlijk. Nou, ik bedoel, je keert ze dit weekend hartstikke goed. En nou, je gaat er dan ook voor natuurlijk, voor de basis. Nou. Het is wel heel apart. Ik bedoel, dit jou natuurlijk wel vertrouwen. Ja, geweldig. Godverdikke. We zien het 2 keer in jongen. Nou, vorig weekend ervoor, hier 2 keer de tweede. En nou dit, 2 keer de eerste. Dat is hartstikke mooi. Ja, vol vertrouwen nou de PC in. Nou, ja, want je hebt lezen nou een stukje, ja, maar ik zeg, de continuïteit overal. Want de horen betoren op dit tijd wel missen. Ja, ik weet niet hoe het er hier keer, maar ja, we halen ervoor en die man die beginnen te slaan op beesten in het park. Ja, dan waren je fout maakt, ja, dan maakt je door enzovoort. Dus, ja. Is dit een seizoen dat je zeker kennen van elke ringen van elke ringen, hè? Ja, dat is dit seizoen echt. Ja, zeker weten. Dat we, ja, de juiste, het is heel veel, net iedereen is even wist. En dan heeft men correct wie de meeste kwaliteit heeft en op het laatste en het langste loopt.
Want zo via de favorieten. Maar dan binnen er nog de outsiders, die het op een PC voor een verrassingswarje kennen. Na een kitesurf-ongemak is Cornelis Terpstra na jaren van aanwezigheid weer waarom. Waasdijk komt op het Sjoekeland met Jacob Wassenaar en opslager Jesse Steenstra. Het publiek kan wel eens een wichtige factor van dit parcours wezen, omdat Cornelis de sympathie van de keersliefhebbers had. Ja, zeker. Maar wat ik al zei, het is belangrijker dat je zelf eerst even in je ritme komt, in je spel komt. En als dat lukt, nou, en dan het publiek er nog bij, nou, ja, dan heb je in ieder geval een hartstikke mooie dag. En Hendrik Kootstra was juist er op een taakkening. En om 6 uur in de Korenbeurs in Friendship is voorzitter Johannes Westra uiteenzet met zijn taspraak. En ontsluitend is dan de lotting van de 160ste PC. En dat is vanzelfs bij u live te volgen op de radio. En van zo'n uur is er dan weer een nieuwe boppenslag. En daarin zullen we alles over de lotting vertellen. Want zo voor de sport op deze manje 29 juli waasje, dan is het dus de 160ste PC vanzelfs bij u live te volgen op zowel radio als televisie. Ik zou zeggen, ontwaasje. Een hele gezellige jong. Dag.